Ik vroeg nog of jij voor hem wou. Oh ja, hé. Ja. Hey, nu switchen, kom op. Ja, jij hebt heel veel vrouwelijke vriendinnen, toch? Ik heb heel veel vrouwelijke Eigenlijk lieg ik gewoon kaart tegen mijn kijkers. Zo, lekker! More power. Ja, dat kan niet, hè? Hey! Goedemorgen, jongens en meiden. Welkom bij een nieuwe vlog. Goedemorgen. Hey, dit is vooruitgang, hè? Ik ben uitgegaan en jij hoeft een keer niet mijn vlog over te nemen. Nee, ik zag je vlogcamera nog het licht is en ga ik het doen. Ik denk, nee, het komt goed vandaag. Het komt goed vandaag. Ik zie er alleen echt wel echt verschrikkelijk uit. Mijn haar staat echt alle kanten om. Ja, mijn kapper die is dood. Blijkbaar, ik heb niet zo'n goede kapper, man. Huh? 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 What the fuck? Huh? Hij leeft weer. Hij is het. Nee, jongens, we zijn gisteren uit geweest natuurlijk. Joel was ook mee. Jelle was niet mee. Nee. Onder de duim. Ja, klopt. Maar je bent weer onderuit, want ze is niet mee, je bent hier wel. Ja, zij is werken, ja. Dus dan ben ik gelijk weer... Je bent gelijk van het moment dat zij naar werk ging, weer gelijk de deur uitgegaan. Jongens, ja, een hele goede morgen. Het valt in die zin best wel mee, gelukkig hoe bak ik ben, want anders had ik niet eens zelf mijn vlog kunnen beginnen. Dus daarom is het best wel goed. Dit is echt vooruitgang. Ja, je hebt alleen wel echt wel alcoholbal om die heen. Ja, ik denk dat de kijkers dat niet zouden willen ruiken, hoe nee. Ik stink. Maar je ziet wel verbetering in mijn leven. Ja. Ja, je doet het steeds beter. Ja, stapje voor stapje. Dankjewel. Ik ga maar eens even lekker douchen, denk ik. Lekker een uurtje. Ja, ik ga jullie maar eens even... Ja, zeker een uurtje. Dat gaan we sowieso doen. Ik ga jullie maar eens even laten zien wat ik dan doe op zo'n ochtend. En dat is eigenlijk, en dat is niks aan gelogen... Ik ga altijd, ik denk misschien minimaal wel 3 kwartier onder de douche liggen. Dus mijn waterrekening, die is torenhoog. Nee, maar dat is soms gewoon even lekker. Dat helpt echt. Wat? Je staat nooit onder de douche, je gaat onder het liggen. Zo, weet je wat ik laatst zag? Nou. Ik zag iemand die had een bank, of nee, gewoon een bed in zijn douche. En gewoon echt een douche, ik denk zo breed als dat. En dat is allemaal water, dus dat was gewoon een douchebed. Maar Peter, dan zou jij gewoon niet wakker worden. Zo, dan zou ik gewoon daar alvast gaan liggen als ik s'nachts thuis kom. Inderdaad. Ja, jongens, ik ben weer een beetje fris en fruitig. Ik heb even lekker mijn jongenspakje aan, aangezien het zonnig is. Ik heb mezelf even opgefrist, haar gedaan. Je zou niet zeggen dat ik pas om 5 uur in mijn bed lag. Toch? Of wel? Ik vind van niet. We zitten in de auto. Wat ik ben doen? Helemaal fris. Laat je altijd meisjes achterin. Wat zeg je? Laat je altijd meisjes achterin. Mag dat niet dan? Ik vroeg nog of jij voor in wou. Oh ja, hey. Ja. Nu switchen, kom op. Nee, grapje. Ik zei ook al, je mag gewoon voor in, ik hoef niet voor in. Ja, grapje te maken. Nee, jongens, wij hebben allemaal een hartstikke leuke nacht gehad. Want dat klinkt tegen elkaar. Mensen drieën, was gezellig. Nee, zijn jullie wel trots op mij dat ik deze keer niet de Juice Channels gehad heb? Nou, we zijn er nog niet, hè. Echt verbeteringen, hè? Dat moeten we nog even Ja, dat moeten we nog zien. Hoezo afwachten? Ik heb helemaal niks gedaan. Ja, het is 3:30 PM. Ik probeer dus soms expres in mijn vlog de tijd niet te zeggen. Zodat mensen denken dat ik echt in de morgen zeg maar mijn vlog begin. Dat je vroeg wakker bent. En nu moet Nadine Persen zeggen dat het alweer 3:30 PM is. Nee, jongens, de rest zit allemaal nog bij mij thuis. Maar wij gaan even lekker naar de McDonald's, want daar hadden we even zin in. Hè? Dat is de standaard procedure op de zondagochtend. Middag. Nu wil ik net doen alsof het ochtend is. Zeg maar. Eigenlijk lieg ik gewoon kaart tegen mijn kijkers. Dat is eigenlijk wel erg. Zeg even sorry. Sorry. Waarom zit jij zo kut te kijken achterin? Ik durf niks meer te zeggen nu. Oh. Hoe is het leven met Po? Ja, kijk wat een lekker ding dat is. Zo. Ja, ze is echt knap, jongen, hier op die foto. Ja, niet alleen op de foto. Nee, ik vind het echt. Moet jij je tanden niet een keer poetsen? Moet jij zeggen. Ja, moet jij zeggen, jongen. Je fucking geel, jij. Oh, joh. Ja, ik krijg dus de laatste tijd vaker comments dat mijn tanden best wel geel zijn. En dan denk ik maar, dan verleg ik het onderwerp maar bij Jelle. Nou ja, heb je ooit laten zien aan je kijkers hoe jij je tanden poetst? Ja, waarschijnlijk echt 2 keer halen. Ja. Kunnen jullie weer lekker afgeven op mij deze dag? Ja. Hebben jullie nog meer te klagen? Oh jongens, kijk eens, het zonnetje komt lekker door. Heerlijk. Hé, hey, hoe is eigenlijk het dateleven met Alex? Hoe gaat het tussen jullie? Ja, ik ben wel echt blij voor Alex dat hij een keer iemand heeft gevonden nu. Wat leuk jongens. Toch een leuk stelletje zo. Ja, ik vind ze wel schattig zo. Wat? Dat is toch zo? Je zit nog in de ontkenningsfase. Ja, dat is echt zo, hè? Ik vind het spannend. Echt, hè? Je hebt pas nog onze kledingkassen ingericht, zodat jouw kleding er ook bij past. Ja. Wat vinden jullie? Kunnen jullie vrienden zijn met een meisje? Vrienden zijn met een meisje? Mm-hmm. Ja, dat kan. Dat kan, maar er zitten wel bepaalde regels. Nee, er zitten wel bepaalde regels aan verbonden. Maar het kan wel, ja. Hoezo? Kijk, nou, niemand gelooft dat Alex en ik echt vrienden zijn. Nee, joh, maar dat is ook niet zo. Hoe lang zijn jullie al bevriend? 5, 6 jaar. Ja, kijk, dan kan het. We hebben nooit iets gedaan, hè? Heb je ooit gezoend? Nee. Heb je ooit... Op
Niet echt? Waar. Laat ik anders de vraag aan de kijkers stellen. Vinden jullie dat je als jongen bevriend kan zijn met een meisje? Want heel veel mensen vinden dus dat dat eigenlijk altijd niet kan. Of het wordt altijd natuurlijk... Het kan, maar het kan dan maar één keer. Dus je kan één meisjes of één jongensvriend hebben. Nee, dat vind ik echt onzin. Ja, dat is ook... Broer heeft ook gewoon een jongensvriend. Dat is helemaal prima. Ja, ik heb wel een theorie. Er is altijd één van de twee die wil altijd meer. Op zie je? In ieder geval, als de kans er is, zou die het doen. Of zij zo. Ja, maar ja, daar zijn we mannen voor, toch, denk ik? Ja, dat is ja, wel oké, okay, maar dan vind ik gewoon echte vrienden... ik weet het niet. Ja, het kan natuurlijk, maar... Nee, ja, het is altijd een beetje een gevoelig onderwerp, ja. Inderdaad. Dat moet ik onderwerp. Wel zeggen. Maar ja, jij hebt heel veel vrouwelijke vriendinnen, toch? Ik heb heel veel vrouwelijke ik denk dat Gio het beste antwoord. Ja, jij kan wel. Het kan zitten. Zeker, maar het gaat ook zeker wel eens fout, moet ik zeggen, hoor. Ja, wat versta je dan onder het gaat fout? Ja, nee, kijk, soms maak je wel eens een slippertje, hè? Dat kan wel eens gebeuren. Maar ja, ben jij dan in staat om daarna weer normaal vrienden met diegene te zijn? Zeker. Ja? Het is praktisch gezien, het is echt onmogelijk om als man en vrouw, als je ook op elkaar valt, zeg maar, in de zin van een man valt op een vrouw. Ja, dat je alleen vrienden bent. Onmogelijk. Nee, dat kan niet. Nee, want ik heb wel gewoon sommige vrouwen, die zie ik dan. En daar zou ik nog wel mee willen doen. Maar ook al voel je in eerste instantie niet tot elkaar aangetrokken, kan je alsnog niet 100% bevriend zijn, want het is een vrouw. Snap je? Dus als man zijn, dan vind je gewoon een vrouw aantrekkelijk. Ja, maar je hoeft toch niet gelijk, zeg maar, dan daar dingen mee te doen? Nee, maar je kan toch in een dronken bui zie je wel dat het dan toch weer gebeurt. Je kan... Ja, dat is waar. Dat kan ik beamen. En dan denk je, hoe dan? Ja. Heb jij vrouwelijke vriendinnen? Red light camera reported ahead. En Lenny is wel iemand met wie ik 1-op-1 chill. En heb je daar wel eens dingen mee gedaan? Nee. Nou, jongens, wat een mooi gesprek. We zijn in ieder geval bij de Mac. Hey, dat ruimt. Met een mooi gesprek. Bij de Mac. Kijk eens aan. Welkom. Hebben we nog een leuke stelling? Hallo. Wij hebben een vraag. We hebben een stelling. Vind je dat je als jongen bevriend kan zijn met een meisje? Kijk. Ja, echt? Hoezo niet dan? Vertrouw je dat? Wat? Vertrouw je dat 100%? Stel je vriend heeft echt een beste vriendin. Vind jij prima? Huh? Nee, nee, nee. Nee, nee. Kijk, het kan zeg maar wel, maar... Als het van één kant wel gewoon liefde is of zo, dan is het wel makkelijk. En dan kan een jongen wordt snel verleid. Dat zeker. Oh. Dat vind ik mooi uitgelegd. Ja. Het kan wel, want ik heb ook wel jongens vrienden. Maar als ik zin heb, dan heeft het ook zin. Ja, zo, ja. Lekker! Ja. Nou, laten we afrekenen. Ja. Een heel goed antwoord. Dus dankjewel. Yes, doei. Ze heeft er zin in. Ja, als je zin hebt en hij heeft ook zin. Ja, ja, dat is zo, hè? Dan kan wel eens fout gaan dan. Even een lekkere milkshake, een patatje, een burgertje. Wat heb jij? Kipnuggets. Lekker hoor. Zit je nou met je vieze, vette vingertjes gewoon even... Ga je niet inzoomen op mijn brakke hoofd? Ja, ik schaam al zo erg. Jij ook. Hé, ik ook nog morsen. Kijk dan, jongen. Oh, als mijn opa dit... Gooi het nou... In de zak. Oh, ik wil net zeggen. Als mijn opa dit ziet, ik vind dat jullie even oprechte excuses moeten aanbieden aan mijn opa nu. Sorry, opa. Opa Horst. Sorry, opa Horst. Sorry, opa Horst. Maar ik eet hartstikke netjes. Ik ben helemaal... Ja, opa mag mij, dus het zit wel goed, denk ik. Nu niet meer. Nu niet meer. Zo, jongens. Even na het afgezet. Daar gaat ze. Kijk. Mooi, hè? Mooi station, hè? Ja, alles voor Rotterdam. Potverdorie, wat is toch een mooie stad. En nu gaan we weer terug naar het buurthuis, aangezien dat nog steeds helemaal vol zit. Er staat een auto hier voor ons met een UK-sticker. Is dat verplicht? Moet dat? Ja, volgens mij moeten hun dat. En ook voor de mensen, dat ze weten dat ze aan de andere kant zitten. Want als je met deze auto naar Engeland rijdt, dan hoef je niet een NL-sticker te doen, toch? Nee. Nou, dat zie je wel trouwens. Je ziet aan het kenteken natuurlijk. Ja. Maar is het verplicht? Ja, hier zie je dat ook niet. We zijn weer lekker terug. Frisse lucht. Let op, ik vind het echt leuk. Blijf staan. Wat? Ik blijf hier staan. Ja? Ik sta? Nee, hier. Hoezo hier? Ja, let op. Wat? Mijn telly. Hij is helemaal blij dat hij met zijn telefoon ook, dat hij ook de deur open kan doen. Ja hoor. Dat is toch lijf? Ja. Hey, kijk de mannen in een donker hok hier zo zitten. Jongens. 10 seconden dan. Ik. Je bent echt aan vandaag, hè? Ik heb 2 keer van hem gewonnen. Daarna ging ik met Feyenoord spelen. Ik dacht, oké, laat me. En toen verloor je. Daarna denk ik te lauw, weet je wel. Oh, FIFA, ze kan zo verslaafd zijn, jongens. Ik kan, eerlijk, ik ben wel echt goed in FIFA. Oh,
Ik zweer, klaar iedereen. Iedereen. Zo, iedereen is weer de deur uit, jongens. Alex is de deur uit, Rika is de deur uit. Die hebben jullie net allemaal niet gezien volgens mij. Nee, die heb ik niet gefilmd. Sorry. Jammer. Sophie is weg. Nadine de vriendinnen. Letterlijk iedereen is loesoe. En Carlos en Jules zijn ook net... Kijk, daar gaan ze. Daar gaan ze met de Volkswagen. Ja, wie weet hoe zo'n auto heet? Het heeft een aparte naam. Gok maar in de comments. Een autokenner die weet wat voor auto dat is. Nee, maar het was weer hartstikke gezellig, het buurthuis. En het is zondag natuurlijk. Dat is echt grappig. Eigenlijk moet je altijd mijn vlogs in het weekend inderdaad... Ze zien dat ik met bijna heel de vriendengroep altijd ben. Dat iedereen dan naar hier komt. En we zitten nogmaals nooit... Daar op die bank. Gek is dat, hè? Maar het is ook zo geen lekkere bank om op te zitten. Of het nodig gewoon niet uit. En je hebt hier niks, niet de tv. En daar gaat straks met het interieur natuurlijk echt veranderen in komen. Want het wordt dus echt de bedoeling dat hier echt een chill plek wordt. Dat we gewoon lekker hier met z'n allen op een hele hangbank kunnen gaan zitten. En onderuit gezakt kunnen chillen. En dan ja, waarschijnlijk daar tv kunnen kijken. Dat ding daarboven gaat dichtgemaakt worden als het goed is. Dus helemaal dicht gestuukt. Die brandblussers die gaan daar dus ook weg. En dan wordt het echt helemaal anders en zo, jongens. Het is namelijk niet alleen het interieur. Het is namelijk dat er ook echt aardig wat gaat veranderen aan überhaupt de bouw van het huis. Dus bijvoorbeeld ledstrips en dingen. En maar ja, dat gaan we dus echt allemaal pas over 2 weken zien met de tekeningen, de 3D-tekeningen. Ik denk dat jullie echt verbaasd zullen zijn. En ik zelf ook. En nu gaan we de laptop inpakken. De tas in doen. En op naar Jaren. Hek is op slot. Deur is op slot. Alarm erop. En hoppakee. Daar gaan we. Oh, ik heb nog een lekker flesje water. Dat is wel top. Van de Mackie. Hey. Water kan soms zo lekker zijn. Vooral als je inderdaad uit geweest bent. Of een brakke dag hebt. En dan lekker koud water kan drinken. Oh. Nou, het is zoals iedereen weet. Tijd voor de blower van de auto. En... 1,5 uur rijden. Nee, dat is niet waar, trouwens. Een uurtje rijden naar Jaren toe. Dus dat gaan we even lekker doen. Het is nog licht. Het is 5 uur 's middags. Helemaal toppie. Ja, ik was wel dus weer eerlijk gezegd om 1 uur mijn bed uit. Eigenlijk hebben jullie dat vaak helemaal niet door met de vlog. Kijk, normaal gesproken ga ik altijd rond 9:30 mijn bed uit. 9:30. Ja, 9 uur, 9:30. Dan ga ik editen en zo. Maar eigenlijk, met vlogs heb je vaak helemaal niet het idee hoe laat het is. Ja, tenzij je het ziet natuurlijk aan hoe donker het is of whatever. Maar heel vaak... Heb je het niet eens door of het nou 1 uur 's middags is of 11 uur 's ochtends of whatever. Het is nu in ieder geval 17:12. Kijk. En kijk eens aan. Hier zo kun je zien hoe lang ik over doe. 1 uur en 8 minuten, 101 kilometer. En de aankomst is om 7:30. Tijd om te gassen en tijd voor een liedje. Nog 1,5 uurtje, jongens. De tijd gaat toch snel. Nog een tune. Ik ben hoe ik ben en je accepteert me. Dat is ook leuk, hè? Jullie zien in de vlog nu natuurlijk maar eigenlijk gewoon 1 seconde van het ene shot naar het andere shot. Maar voor mij zit daar gewoon 1,5 uur in. Hey, en in 1,5 uur kan er weer veel gebeuren. Wat allemaal niet op camera staat. Zit ik nou allemaal te lullen? Ik weet niet wat ik allemaal zit te lullen. Oh, dit is toch heerlijk, jongens. Kijk dan, die lucht. De weekend. Echt een vibe hoor, zo. Echt een vibeje. Hey, lekker, hè? Heerlijk. Ik vind autorijden echt zo lekker altijd. En vooral in deze auto, want ik moet zeggen, in die Jeep zat ik niet heel lekker elke keer met de wind en alles. Vandaar dat ik hem natuurlijk ook weggedaan heb. Best wel snel, na 5 maanden al. Maar deze auto, oh, je zit hier zo perfect in. Gewoon heerlijk comfort. Het rijdt echt geweldig. Lekker de muziek aan op. En kijk, als je gas wil geven... Oh, zo, die klappen. Dan geef je gas. En dit is echt de perfecte auto. Ik denk misschien wel mijn beste auto die ik ooit gehad heb, als ik eerlijk ben. Tenminste, qua rijden en alles. Het hele complete plaatje gewoon. Gaan we door rood? Ah, kut, sorry. Dan gaat het op groen. Wow, waar sta ik op te wachten? Eerlijk, dat heb ik echt soms... Hier, nu gaat het groen. Ah, dat heb ik soms echt met stoplicht. Dat ik denk van, waar sta ik nou op te wachten? Onzin. Wauwie. Ja, op camera komt het niet echt over, maar het is echt een hele mooie lucht vanavond. Nou, nu zie je helemaal mooi de lucht. Kijk eens, we zijn er. Zo, jij ziet echt wel goed op camera trouwens, moet ik zeggen. Oh, en ik zie Jaren koken daar zo. Bij het raam, lachen. Hey, welkom in mijn vlog. Oh yeah. Vind je dat leuk? Ja. Nou, dus... Ga verder. Hey, jij ook, welkom in mijn vlog. Hey. Ziet er goed uit? Vind je van mijn pak? Knoppower. Ja, dat kan niet, hè? Dat kan niet. Is dat een concurrent? Nee. Nee, jongens. Het is totaal geen... Ik zie dat dus niet zo, hè, als concurrentie. Maar dat, nee, maar dat is het ook. Dat is ook niet. Jullie doen allebei totaal... Ja, ja nee, we doen eigenlijk allebei hetzelfde, inderdaad. Met collega's. Ja, dat.
Dat... concurrent. Nee, we zijn geen concurrent. Maar dat vind ik eigenlijk op social media bij iedereen. Iedereen is zichzelf. Iedereen, ja. Je kan eigenlijk niet echt concurrent zijn, want iedereen is zichzelf. Ja, klopt. Tenzij je natuurlijk een stuk tv bent en dan gaat precies iemand ook dat soort content maken. Precies. Maar zeg maar, het is niet dat... inderdaad, want heel van een jatten. Ik hoor juist heel vaak... Ja, klopt. Ik hoor juist heel vaak dat mensen altijd mij, Enzo en Don kijken, zeg maar. Ja. Het is niet dat ze dus, of jou of Enzo. Maar je hebt soms wel inderdaad mensen die dan bijvoorbeeld heel erg op, weet ik veel, Don kunnen haten en dan mij kijken. Of op mij kunnen haten en dan juist wel weer Don of meer, Enzo kijken. Dat is meer vanuit hun, dus niet vanuit jou. Dat jij zegt, ja, als je mij kijkt... mag je geen dom kijken? Nee, kijk de staan dan. Wat? Maar dit gaat wel uit. Nee. Alles kan uit. Nee, ja, alles kan uit. Dat is zeker waar. Dat weet ik wel hoor. Zo. Kijk eens wie we daar hebben. De snoeterkat. Hey snoetie. Oh, je bent nog steeds zo lekker knuffelkatje. Hey, ik wil helemaal niet naast jou zitten. Nee, was ook helemaal niet de bedoeling. Maar nee. Iemand ging aan de overkant zitten. Waarom laat je mij naast je moeder zitten? Nou, omdat... Ja, weet ik zo eigenlijk. Ik denk, is leuk. Maar ga je nog opstaan of... Nou, wat dacht je zelf? Het is toch leuk dat je naar mij kan kijken? Naar Snoet. Zal ik naar Snoet gaan zitten? Snoet! Ah, oh, dit is wel schattig, hè? Nou, wat schaft de pot, de Anna van Vliet? Nou, dit. Lekker? Dat weet je helemaal niet. Nee, dat klopt. Ah, jongens, kijk dan. God! Wow, wat heeft deze kat? Letterlijk. Ze heeft echt... Ja. Ze heeft echt iets tegen mij. Snoetje, kom eens hier, lekker toetertje. Toeterinnetje, kom eens hier. Hey. Hoe is het mee? Goed hoor. Ga je het nog uittrekken of... Hey. Mijn vriendin, hè? Is een grapje. Oh jee. Oh jee. Oh jee. Wat heb jij gedaan? Geboekt! Hey! Yes, jongens. We hebben net gewoon YOLO waterpolo. Doe maar geboekt! YOLO waterpolo. Hey! We hebben alleen nog geen hotel. Die moeten we dan nog even. Dat is wel handig. Anders hebben we geen boeken, slaapplek daar zo. Ik heb net de tickets geboekt. De vliegtickets. Ja, dat gaat nu het hotel boeken. Hoe heet dat hotel? Huh? Oké. Ja, we moeten nog niet zeggen welk hotel, hè? Maar nee, er is dus een nieuw iets daar, zeg maar, wat wij toen we de vorige keer in Dubai waren, toen werd het nog gebouwd. Toen wilden we dat heel graag zien. Ik denk dat sommige Dubai-kenners misschien wel weten waar ik het over heb. Want er is daar... Ja, wat, ja, is het schrik? Ja, dat is een beetje duur. Ik heb het al. Ik kan het niet. Hoezo? Ik heb je toch rijk zat gemaakt? Oh, ja. Ja, jongens. Bijna nooit beschikbaar. Je hebt geluk. Populair, maar bijna nooit beschikbaar. Ja, het is net nieuw. Ja. Nee, maar het is een apart iets waar we heen gaan. Dus binnenkort, ik ga nog niet precies de datum zeggen wanneer. Maar ja, we dachten gewoon, fuck it. Waarom ook niet? Let's go. Hè? Dus let's go. Ja. Yeah. Zoals jullie allemaal weten, en waarschijnlijk allemaal wel zien, gaat Jade elke dag naar de sportschool. Hé, hey, we moeten nog armpje drukken. Kom, laat je rug zien. Ja, dan span hem eens aan. Hij is wel echt breed geworden. Ja, heel dik. Maar ik heb even nieuwe kleding. Ja, dat was niet de goede woordkeuze. Ik heb een nieuwe kleding gekocht. Nou, wat leuk. Ja, dit vind ik mooi. Ja, dit is leuk. Leuk een lekker sportsetje. Oké, okay, we gaan armpje drukken. Dus ga mee, mijn mannen zijn gewoon altijd sterk. Ja, maar en jij hebt langere arm. Huh? Jij hebt langere armen. Oké. Okay. Oké, okay, wel zo. Wie denk je wie dat er gaat winnen? Oh, shit. Ja, oké, 3, 2, kom maar. Je doet nog geen krachten. Ah! Easy. Jij hebt langere armen, oké. Okay, easy. Ik had het zelfs met een vlogcamera in mijn hoofd. Kom maar. Oeh, ja, links heb ik helemaal niet staan. Je moet wel recht blijven zitten. Ja. Je moet wel recht blijven zitten. Oh, oké. Oh, jeetje, volg helemaal naar. Mag ik nog een keer mijn andere aan? Je gaat het niet winnen. Mag ik het gewoon even proberen? Ja, dat mag. Oké, okay, laatste keer. Hand onder de tafel. Nee, doe het niet. Je liet mij laten winnen. Hè? Huh? Ja, ik liet je winnen nu. Nee, dat is niet leuk. Hallo, hallo. Gaan we een filmpje kijken? Ja. Wat een troep, jongens. Wat een troep. Ja, sorry. Dit is wel echt een voordeel. Dat mijn huis niet meer helemaal vol staat met al jouw dozen. Die inloopkasten, hè? Is echt een super nette kamer nu gewoon. Ja.
Er staat niks meer in. Helemaal geen troep. Niks. Dat ligt nu allemaal lekker hier. Nee, dat is wel een voordeel. Dat jij eruit bent bij mij. Enig voordeel. Ja. Zijn er nog meer voordelen? Wat zijn je voordelen? Wat mijn voordelen zijn? Ja. Ik kom niet verder dan dat. Meer tijd voor mezelf. Gewoon als je alleen bent, weet je wel. Gewoon even alleen. Niet iemand die de hele tijd loopt te zeiken op me. Hou het toch op. Grafje. Wat zijn jouw voordelen dat je weg bent? Meer tijd voor mezelf. Niet iemand die de hele tijd loopt te zeiken. Nee, grafje. Hey, Edith. Wat is er? Ik heb een vraagje. Wil je mijn vlog afsluiten? Nee. Jawel? Nee. Jawel? Waarom? Jongens en meiden, ik ga in ieder geval dan maar zelf de vlog afsluiten. Wil je niet eerst mijn vlog afsluiten? Ja, kan dit wel? Nee, ik ga niet doen. Oké, dan moet je alleen ter zeggen, ja? Ja. Kan je dat? Oké, jongens en meiden. Kan je dat? Morgen om 6:30 komt er uiteraard weer een nieuwe vlog online. Ik hoop jullie allemaal daar weer te zien. Voor vandaag ga ik het lekker hierbij laten. Dus ik hoop dat jullie deze vlog weer leuk vonden om te zien. Edith, wil je nog wat toevoegen aan de vlog? Nee, dat doe je sowieso nooit. Dus, Jongens en meiden, ik wil jullie bedanken voor het kijken nogmaals. Tot morgen bij weer een nieuwe vlog. En ik zeg, la! Yeah, lekker!